energy vibration Lezing voor de Maagd en hun rising sun. Het is de maand of September 2018. De maand van september. We have the energy vibration van de duivel en de helping energy van de elephant. Oké, dus de energy vibration van de maand voor jullie ook is de energy van de duivel. Nou, this is a vuur energy en this is mensen die werken vanuit de schaduw. This is mensen die werken on the ego. Okay, ze werken vanuit de ego space. Deze zijn mensen dat is echt ego-based. Okay, die zie niet, die kiest niet om goed te doen, maar gewoon om de ego om te gebruiken om uit dingen. De week 4 weken. En in deze 4 weken, de eerste week en de tweede week is zeer positief voor jullie maakmensen. Maar ook de laatste week, omdat daar is in het algemeen de energie van je eigen energy vibration. So, de eerste week en de tweede week is positief en de laatste week. Dus dit is best wel goed. Als we gaan even kijken, in de vierde weken, in de eerste week is een aarde element. So, voor de mensen die is jaardag in de eerste weken. Voor de maand van de jaar 2018, dat is na je verjaardag. Je gaat even geld krijgen. Het is een jaar van geld voor jullie. Dus als je bent een maag, dat is geboren 1 tot en met 6 of zo. Je gaat echt wel de jaar 2018 krijg je met heel veel geld. In de tweede week voor de maag die zijn geboren in de tweede week van september. Je krijgt om te horen, so it says, je krijgt om te horen, so it says, leuk, mooi. Dit is een positieve. Alle situatie wat je hebt gedragen is nou van de schulden af. Het is nou in de omkeerpositie. Dus het is zo, het says, voor een paar jaar jullie hebben gedragen heel veel. En nou de beginning van 2018 voor jullie gaat wel verloren in positieve manier. The Five of Pentacles is in reverse. This is a positive energy as the Five of Pentacles in reverse in de derde week. En wat dit zegt voor jullie is dat alle je financiële moeilijkheden is nou tot een eind gekomen. Alle je financiële moeilijkheden is nou tot een eind gekomen. The outcomes is the Fear of Pentacles. This is a positive energy, a celebration op het eind van de maand. Dit kan een celebration waar je gaat een nieuwe vakantie boeken, dat zie ik. Geld komt binnen, eind van de maand, een uitbetaling. Ik zie dat heel veel mensen gaan verhuizen. En dus kan eind van de maand dat je hebt aangeboden op een huis en je hebt het gekregen. Which is zeer, zeer positief. Okay? Celebration, heel veel uitgaan. Sommige van jullie worden uitgenodigd naar een huwelijk. En dat is best wel positief. Als we gaan even verder. In de maand, in de week, de eerste week, in de tweede week heb je goede nieuws. Goede nieuws gaat naar je toe komen. Positive nieuws. Sommige van jullie dat was op wachten op een vergunning of dat soort informatie. Of je verwacht op papier, documentatie. Goede nieuws komt. En sommige van jullie krijg ik in de eind van de eerste week. Sommige van jullie krijg ik beginning van de tweede week. Omdat je kan zien dat de 10 van zware is in het omgekeerde positie. De crowning van je maand is the Fear of Pentacles. This is zeer positive. Good, strong stability in je financial stability, maar ook in werk en huis. Work and house. Goede
positive energies voor jullie. Balance in work en house voor jullie, maar ook in je financial situatie. Nou, dit is een positive energy, omdat wat de zeker, dit heeft een effect op iedereen in deze maand, omdat de Vier van Pentacles is een crowning. Whatever geld, want je krijgt een briks over geld komt naar je toe. Whatever geld dat komt, moet je een beetje gaan sparen. Sparen. Het is goed om te sparen. Dus whatever geld dat komt naar je toe, spaar een beetje. Niet alles weggeven. Ik moet zeggen, voor de mensen die is geboren in de tweede week, het is een positive year voor jullie, omdat geld gaat even rollen. Geld gaat even naar je toe komen. Je gaat manifest geld en geld gaat naar je toe komen op een positieve manier. Okay? Een goed positieve manier. Geld gaat even, de geldstroom gaat naar je toe komen. Nou, dus whatever de situatie is, sommige van jullie had gewoon een blockage of een blokkade met je financial stability, en dat gaat een beetje oplossen. In de tweede week, sommige van jullie krijgen bereikt of dat jij bent zwanger of je vrouw is zwanger. Heel veel mensen gaan dat bericht een beetje krijgen, maar je moet een kind nemen, want je hebt de financial stability om te doen. Omdat sommige van jullie gaat even zorgen maken, maar geen zorgen maken, neem de kind. Sommige van jullie die hebben kinderen, dat is een stier maken of een steenbok of een viskreef of een schorpionnetje. Hier heb de kinderen je attentie hier nodig in dit maand van september. Als we gaan even verder in de derde week. Aan de derde week komt een eind naar je financiële moeilijkheden of je innerlijke moeilijkheden vanwege door dat iemand. Sommige van jullie gaat even iemand ontmoeten. Dat is een waterman, een weeskal of een tweeling. En deze persoon gaat je financial stability even in balance kan brengen. Deze persoon gaat je financial stability even in balance kan brengen. Oké, so this is iemand dat is een waterman, een tweeling of een weeskal. Kom in je leven en deze persoon gaat echt je financial stability en help je om je financial stability in een goed orde te brengen. En dit is best wel positief. Outcomes van de maand voor jullie, de 3 van cups. De 3 van cups is de energy van a celebration. Dus jullie gaan celebrate de eind van illusie, de eind van een moeilijke situatie, de eind van de verlossen van alles wat je hebt gedragen. Want de 10 van staven is een omkeer waar de situatie in je leven wat je hebt gedragen voor een tijdje, heb je het echt naar beneden gezet en je hebt een einde daar gaan maken. En je eind de maand met een celebration. En this is good. Sommige van jullie kunnen celebrate een nieuw geboorte in je leven. Dat betekent dat een nieuw baby wordt geboren in je leven. Een nieuw geboorte in je leven komt binnen. Als we bekijken de energies, in de eerste week krijgen jullie wat nieuws. En dit nieuws is over een nieuwe geboorte in je leven. Dat zie je hier. Of dat je bent zwanger of er is een nieuwe kind. Je kan ook informatie over een nieuwe liefde dat gaat in je leven komen. De vierde week, zo de eerste week en de tweede week en de vierde week is de beste voor jullie. Vierde week, een celebration. Geld komt naar je toe. Sommige van jullie kunnen een promotie krijgen op je werk of extra geld komt binnen. Of een nieuw, of je gaat even overstappen naar een nieuwe organisatie of een nieuw werk, of je gaat voor jezelf starten. Sommige van jullie gaat even nieuws van een waterman, een weeskal of een tweeling even krijgen over dat ze hebben wat gevoelens voor jou en ze willen echt in een relatie. Je gaat het accepteren
En dit gaat even je financial stability even in verandering gaan brengen in een positieve manier. We gaan even verder en we gaan even kijken. We gaan echt even kijken bij iedere individueel. En voor we beginnen met de mensen 15 tot en met 25. Je hebt de energie van heel veel nieuwe kansen komen in je leven. Je hebt zoveel om even van te gaan vragen als je bent op zoek naar kamer of dat soort van dingen. Je krijgt heel veel nieuwe offers binnenkomen. Oké, so jullie mensen 15 tot en met 25, heel veel nieuwe offers in de algemeen in september komen binnen voor jullie. Dan hebben jullie die energie van justice op je werk, rechten. Dit betekent dat als je gaat even rechten study, gaat daarvoor omdat je gaat gewoon goed cijfers kunnen krijgen. En dit is best wel positief. Als je gaat even in een rechtszaak met iemand, een onterecht situatie, ga je hiervoor staan. Je gaat het overwinnen. Een grote victory en succes komt uit voor jullie en op je werk. Nou, in de liefde, there is een unbalance in de liefde, oké? This is je eigen energie. There is echt some unbalance in de liefde. Het is je komt niet aanraken met de juiste persoon. Sommige van jullie is geconnect met mensen, maar je weet het niet. Je weet het niet. So het is je intuïtie zit je te veel informatie jou om te leiden op niet de juiste place. Te veel informatie komt binnen voor jullie, oké? Nou, we gaan even bekijken de mensen die is geboren op 25 tot en met 40. Het is een ja voor deze maand. Alles wat je wil gaan doen, ga daarvoor. Sommige van jullie gaat even vooruit gaan in je leven op een positieve manier. Er is zoveel nieuwe kansen voor jullie. Ik zie heel veel verhuizen. Dus als jullie was van plan een nieuw huis of een nieuwe apartment of zo om te gaan krijgen, je gaat het je best wel lukken. Oké? Zeer, zeer positive energy. Nou, we hebben de energie van de 10 van cups. This is good met werk, career en dat soort dingen. Positive energy. Je kan overweg met iedereen. Het is gewoon zeer, zeer positief. Heel veel good connectie aan de juiste mensen. In de liefde, er is over geld. Jij en je familie probeer stabiel in je leven te krijgen, oké? En dit is op een zeer positieve manier. Jij en je familie of de liefde probeer als stabiel in je leven te maken. Wat ik heb ook gezien is dat in de liefde sommige van jullie gaat gepartner op met iemand en daar komt je gaat heel veel geld verdienen. Oké, dit is best wel positief, want ik zie voor meestal voor jullie de jaar 2018, want je bent nou beginnen de jaar 2018, dat het komt best wel goed uit voor jullie in de financial world, oké? Nou, we gaan het even kijken om de dames, 40 en ouder. In de maand van september, het is balance te maken in je financial stability. Je probeert balance te maken in je financial world. Je wil gewoon balance maken in je financial world en balance met alles around jou. Op de werkvloer of in de vorm van werk en career en dat soort van dingen. Heel veel conflict. Jullie krijgen heel veel conflicten in werk, career of dat soort van aspect van je leven. Heel veel conflicts. In de liefde, het is best wel goed. Positive energy voor de liefde. Alles komt in een cirkel. Als je heeft wat vragen over iemand, dat je zit voor een tijdje met, ja, this is de juiste persoon, gaat voor deze persoon
omdat deze persoon gaat je echt financieel stabiel in je leven gaan brengen. En dit is best wel goed, oké? Nou, voor de mannen 40 en ouder, positive energy, de energie van de zon, krachtige energie, omdat wat gebeurt hier met de energie van de zon is dat alles wordt gelijnd in je leven. Alles wordt gelijnd in je leven en in relatie, werk en andere situatie in je leven, privé aspect van je leven. Daar komt genezing en alles wordt in lijn gelijnd voor jou en dit is goed. Nou, in work en career, sommige van jullie gaat even iemand ontmoeten van de verleden. Nou, deze mensen gaat echt een positieve weg geopend voor jou. Die gaat alleen met jou een positieve weg. En deze weg wordt geopend voor jou. En je gaat even recht door je leven in een positieve manier. Dus whatever de situatie is of was, nou komt mensen vanuit je verleden, vanuit het vorige leven, om jou om te helpen op je pad in career, werk en business. Oké, dus is best wel goed. Nou, in de liefde, sommige van jullie krijgen een bericht. Deze bericht dat komt in over de liefde is van sommige van jullie mannen, van je kinderen. Of je gaat even horen dat nieuwe baby's, ik ken jouw kind of kleine kinderen of iemand nieuw komt in de familie en dat is best wel goed. This is nieuws over iets positief. Ik ken dat je kinderen krijgt iemand zwanger of je kinderen is zwanger, maar positief nieuws komt in je leven en dat is zeer, zeer goed voor jullie. Leuk, positieve, goede situatie, dat is hier. Dus je nummer is nummer 44, nummer 10, 44 en 3. 3, 4 en 10. 3, 4 en 10. Nou, het is een zeer positief maand voor jullie maakmensen, omdat wat ik zie hier is dat heel veel van de major arcana komt in de leven voor de jonge mensen, voor iedereen krijgt wel wat. Als je wilt van plan om te verhuizen, je hebt geld nodig om dit te gebeuren. Het gaat best wel gebeuren in een zeer, zeer positieve manier. Oké? Dus hier is gewoon positieve situatie dat gaat even gebeuren. Het is een succesvol maand. De uitkomst is succes. Nou, jullie krijgen de engel van de aarde. De engel van de aarde is een zeer positieve energie. De energie van de engel van de aarde is goed, omdat het zegt, ik ben de engel van begeleider van de aarde en ik beschermt alle wie leven op de aarde. Oké? Dus het is de engel van de aarde die komt in en die zegt, ik bescherm en ik help alle die op de aarde dat is geleven. Dus dit is zeer, zeer positief. Dus whatever de situatie, whatever je gaat even door in je leven, dit is een positieve situatie dat komt best wel uit voor jullie. Dames en heren, dit is een zeer positief maand voor jullie. Echt zeer positief voor jullie oude mensen. En ik wens jullie zeer succes in deze maand. Maar niet alleen succes, ik wens jullie positive energy vibration dat komt in. En ik ga het even zeggen namaste. Tot volgende keer.